Guys, my cousin is gonna sprint with me. He is here. Whoa. He's gonna run with the ball. Down this. Yeah, see this. Yeah. Blah, blah, blah. My cousin is just drinking cool drink. Ons gaan gewoon vandaag net zo uitdoen. Guys, we gaan run. 3, 2, 1, go. Guys, the chair was in the way. I'm gonna put you somewhere else. Oh no. Where is taking you guys? Go. Ja? Kom ons gaan net, maak net iets uittocht thuis. Hij kan je wel zo beginnen, ja. Jij moet ze kunnen van dit en dat. En dat is van de paas, kan dat ook. Dus ik ga daar dus kunnen meer. Dat is wel ook. Maar alles op kennis. Dus ik kom ons gaan dit zien, dit is wat ik ga net thuis. Eens kijken je video.